waren de kerstboom op. Ja, hij staat wel klaar. Je mag wel even doorstappen. De hele kerstvakantie binnen ze er al druk mee. De 9-jarige Dirk en mij uit Huddegriep binnen, vaak met mem Sandra en hoentje Loki, heel dagen op een paard om kerstbomen in te zamelen. Op de fiets en soms ook rennend. En in de auto. En in de auto. Ja. En dan Jamie in en dan? Dan rennen we naar huis met de kerstboom. Ja. Per kerstboom krijgen ze 50 cent. En de opbrengst gaat naar een goed doel, namelijk het tuincafé in Huddegriep. Dat is een tuincafé waar oude mensen van de Bennemer naar hinnen komen. En wat doen ze er dan? Daar gaan ze eten. Een koffie drinken. En hoeveel kerstbomen hoop je hem dat je hem vinden dit jaar? 100. Misschien wel iets meer. We hadden hier vorig jaar 152. Maar ik denk dat het dit jaar geen 152 is. Want we zitten nu ongeveer op de 90. En we hebben nog 2 dagen. Wat is er zo leuk aan dan? De kerstboom muziekje. En het is een uitdaging. En dat is het leuke eraan. Nou, dan mag we deze nog zoiets. Hier erop. En hier zit al natuurlijk op. Ja, Zo?